seconden rust. De muziek staat al aan. De timer wordt aangezet. Kom lekker liggen op je mat. Ik zou zeggen, alleen dit doen we maar. We beginnen zo meteen met de volgende oefening. Ja, we zijn begonnen. We komen omhoog. We tippen. En we komen naar beneden met de sprongveer. Dus op. Tap. En laag. Plaats je handen achter het hoofd. Duw je hoofd terug in de handen. Laat de knieën niet te veel naar je toe komen. Dat is de truc die ik vaak zie. Dat mensen de knieën heel erg naar zich toe trekken. En dat is een beetje cheaten. Ja, dus op, tap. En laat je gewoon lichaam. Op, tap. En we gaan hebben een hele lekkere playlist voor jullie. Call me. Please. Als ik het goed uitspreek. En daar zijn we. Dat was de eerste 45 seconden. We gaan naar de tweede oefening. En dat is een oefening vanuit de gymnastiek die fantastisch is. We tikken de knieën aan, we maken ons helemaal klein als een mondje. En vervolgens strekken we ons helemaal uit. Ja? Klaar voor 3, 2, 1 en let's go. Yes. Komt ie. Kies er mee in jouw eigen tempo. Maak jezelf helemaal klein, een bolletje. En strek jezelf uit. Waar moet je op letten? Dat je onderrug goed in de mat blijft. De mijn ding is, als je heel laag uitstrekt met je benen, dat je onderrug gaat rollen. En dat is eigenlijk niet wat we willen. We werken met de buik en niet dat we onderrug compenseren. Dus vanuit daar probeer goed die onderrug in de mat te houden. Kom aan. Blaas in en uit. Adem in. Blaas uit. 45 seconden is best lang, hè? Ja, ik weet het. Kom aan, we zijn bijna. En chill. Yes. Alright, we gaan naar de derde oefening. We moeten soms eventjes over de plek van de laptop heen. Anders gaat hij op de beveiliging. We gaan zo meteen met de benen naar beneden en omhoog. Daar komt hij aan. We komen op. En laag. Ook hiervoor geldt. Hoe lager je uitkikt, hoe pittiger natuurlijk wordt voor je buikspieren. En hoe meer de neiging is om je onderrug te gaan gebruiken. En te helpen. Dus heb je het gevoel dat die onderrug heel hot trekt, dan kijk je gewoon wat hoger uit. Ja, kies er een jouw optie die bij jou past voor vandaag. Oh jongens, we zijn lekker aan het werken, of niet dan? Ik zie, als je ziet, ik heb een klein beetje onder mijn billen voor support. Dat hoeft natuurlijk niet, maar het kan wel. We zijn bijna. 4, 3, 2, oh, lekker. Alright, de volgende oefening die we gaan doen is focus op één kant voor de schuine buikspieren. We brengen zo meteen de knie en dan tikken we onze voet. Dus knie en tik. 3, 2, 1. Wie bent met mij? Here we go. Dus in en op. Trek hem in en op. Dus elleboog en tap. Probeer je oksel richting je knie te brengen. Ik zie altijd bij heel veel mensen zeggen, trek aan de nek. Dat hoeft niet, hè? Probeer die borst te openen. Rustig in en uit te ademen. Kom aan. Naast de buik pakken we natuurlijk ook het bovenbeen aan. Kom aan. In. Op. Hoe ver zijn we? 5 minuten weer. 2, 1 en chill. Oh. Als je dan één kant doet, dan moet je ook aan de andere kant doen, hè? Alright. Even lekker liggen. Dat is het voordeel van 45 seconden werken en 15 seconden rust, hè? Oh, 3, 2, 1, komt weer. Go. Yes. In and tap.
Oké, als het goed is kunnen jullie weer wat aan, hè, met de rechte buikspieren. We gaan zo meteen kleine pulsjes maken. Kijk of we onze benen steeds lager kunnen brengen. Here we go. Komt u maar. Hoe laag kun je met je benen terwijl je die pulsjes maakt? Voel jij je nek? Kun je ook de handen achter je hoofd plaatsen? Terwijl je deze pulsjes maakt? Ga maar, hou vol. Dan wordt het te veel, dan breng je benen weer wat omhoog. Ook helemaal prima, het is jouw workout gedaan. Vol, zit door. Ademen, klein. Kleine pulsjes. Hup. 4, 3, 2, 1 en chill. Oh, lekker. We draaien ons om, jongens. Want we hebben wat werk te doen met de planken. We komen in een downward facing dog. En we zetten zo meteen één voet en dan komen we in een plank. Are you with me? Here we go. Blijf je vinger schoenen, jongens. Om en om tik je tenen. Plaats je gewicht naar achter toe. En weer naar voren. Heb je een heerlijke stretch. De achterkant bovenbenen. Blijf ademen. Hoe lang nog? Voor 5, 4, 3,
Ik wil dat jullie een